Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Eerst de 7 belangrijkste berichten. Na de reclame gaan we wat dieper in op sommige interessante zaken. Laten we beginnen met een belangrijk bericht. Vanochtend heeft de politie een grote operatie uitgevoerd tegen autodiefstal. Er vonden verschillende huiszoekingen plaats en het heeft allemaal te maken met het feit dat er meerdere autodiefstallen hebben plaatsgevonden. Auto's worden gestolen om onderdelen ervan af te halen. Auto's worden gestolen om te joyriden. En vanochtend moet ik goed zeggen, heeft het arretatiesteam samen met de speciale afdeling tegen joyriding een grote actie onderhouden. Er werd onder meer 2 mensen aangehouden in de Caia Lando in Coraspech. Het gaat om een man en een vrouw die zijn aangehouden. Ook zijn er verschillende spullen in beslag genomen. Maar bijvoorbeeld ook kleren zijn in beslag genomen. Beelden van de diefstallen zijn in beslag genomen. Er is echt een hele reeks aan spullen meegenomen. Ook stond er een auto bij die Caia Lando in de tuin. Een Kia Rio met een bordje te koop erop. En er wordt weer vanuit gegaan dat dat een gestolen auto is. Alles om er maar voor te zorgen dat het aantal autodiefstallen afneemt. Daarvoor heeft de politie dit als een prioriteit opgenomen. Opnieuw problemen voor Mangrovenpark. Het is niet de eerste keer, maar dit weekend moest het Mangrovenpark, maandagochtend moest het Mangrovenpark opnieuw sluiten. Er was namelijk een overstort van de dichtbij gelegen rioolpomp naar Mangrovenpark geleid. Dat betekent dat er een enorme hoeveelheid vuil water, rioolwater in het water komt. Dat zorgt weer voor stank. Dat zorgt ook voor een bepaalde melkachtige substantie in het water. Maar in ieder geval voor een hele onhygiënische situatie. Eerder deze maand moest het Mangrovenpark ook al de deuren sluiten na een dergelijke overstort. En we hebben een interview met Paul Stokkermans van Carmabi, dat is de beheerder van het Mangrovenpark. Die vindt dat het nu echt tijd wordt om maatregelen te nemen. Dat na de reclame. Grote verkeerscontrole Nijlweg. De politie heeft gisteren een grote verkeerscontrole gehouden bij de Nijlweg. En dat betekende dat heel veel auto's werden aangehouden en werden gecontroleerd op de juiste papieren. Ook werd er gekeken of de auto helemaal in orde was. Dit om te zorgen dat het verkeer veiliger wordt, maar vooral, zo heeft de politie laten weten, het aantal mensen dat onverzekerd rondrijdt af te laten nemen. Er kunnen meer verkeerscontroles plaatsvinden, zo heeft de politie aangekondigd. Herstel van de thermometer voor het verkeersdoden op Curaçao. Hilbert Christina van Veilig Verkeer en Vervoer op Curaçao wil dat de thermometer bij de Rio Canario weer terugkomt. Sinds de jaren 50 wordt daar bijgehouden hoeveel verkeersdoden elk jaar op Curaçao vallen. Eerder was er een verhoging van het aantal autopremies ingesteld om te zorgen dat er een garantiefonds komt om als er een auto-ongeluk plaatsvindt en de mensen niet verzekerd zijn, er toch geld is. Christina zegt dat de thermometer ook moet zorgen dat er betere garantie wordt ingesteld, dat er een garantiefonds inkomt. En volgens Christina is de thermometer zelf ook slachtoffer van dit beleid. Want hij is omvergereden door een man die niet verzekerd was. Dus er is geen geld om het thermometer weer op te stellen. Hij doet een oproep aan bedrijven om hem daarbij te helpen. Illegale man rijdt fietser aan. Een 75-jarige fietser is gisteren aangereden op de Aztekenweg. De chauffeur ging er vandoor en kon later door de politie worden aangehouden bij Mangusa, Rio Canario. Het gaat om een man die illegaal, dus zonder de juiste papieren op Curaçao verblijft. Hij zegt dat hij een jaar of 5 geleden op Curaçao is aangekomen en sindsdien illegaal rondrijdt op het eiland. Brand in Friese Supermarket. Bij de Boulevard Supermarkt in Mariepompoen ontstond gisteren flinke rook. Dat leidde tot onrust in de supermarkt en ook daarbuiten. Uiteindelijk bleek het om kortsluiting te gaan van een vriezer die in de brand vloog. Dankzij snel handelen van het personeel kon de brand snel worden geblust en was de brandweer wel nodig, maar hoefde eigenlijk niet veel meer te blussen. Hoe het ongeluk zich heeft kunnen voordoen, dat wordt nu onderzocht.
Glenke Antonia, trots op prestatie. Glenke Antonio verdedigt de Curaçaose eer zeer goed, mogen we wel zeggen. Vorig jaar op de Zuid-Amerikaanse Spelen en dit jaar op de Centraal-Amerikaanse Spelen en Caribische Spelen in El Salvador was zij de enige van Curaçao die een medaille wist te behalen. Dat deze op de sport hoog springen. De wedstrijd in El Salvador was nog druk voor haar, omdat ze kort daarvoor Nederland had vertegenwoordigd tijdens een wedstrijd in Polen. Gisteren kwam ze aan op Curaçao en waren er voldoende mensen om haar te danken voor het feit dat ze de naam van Curaçao hoog houdt in de regionale atletiekwereld. We gaan even over naar de reclame en zijn zodra bij u terug. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabo, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di e back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, ku anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas. Of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC Pizza Hut. Subway. Itapirama. Een vervelend ongeluk vanochtend op de Van Eyck van Oorthuizenweg. Dat is de weg die gaat van de weg naar Welgelegen naar Mundo Novo. Het is heel dicht bij het kantoor van de Extra, maar daar vond een ongeluk plaats waarbij een andere auto van de weg afbotste. Die knalde tegen grote stenen aan die daar op de middenberm liggen. Die stenen kwamen weer terecht op de andere weghelft. Er moest hulp komen om de stenen terug te plaatsen. Er moest zand over de gelekte olie worden gestrooid. Het was een vervelend ongeluk. En ook nog opvallend is dat degene die het veroorzaakt heeft, is doorgereden. Laten we hopen dat hij inmiddels is opgepakt. De auto die ernstig beschadigd raakte door het ongeluk, onder meer vanwege die stenen, moest worden weggesleept. Het is een ongeluk dat vanochtend vroeg plaatsvond. En dan gaan we over naar iets heel anders. We hadden het er al even over. Het mangrovenpark Carmabi, die is sinds iets meer dan een jaar de eigenaar van het mangrovenpark. Die mag het uitvoeren. Maar er zijn veel problemen en het storten van vuil rioolwater is daar één van. Dat gebeurde op de dag van de vlag, toen ze de eenjarige open dag wilden vieren. En dat gebeurde gisterochtend weer. We spraken erover met Paul Stokkermans, directeur van Carmabi, en we legden hem voor. Het is al de zoveelste keer dat dit probleem voorkomt. Binnen het ministerie, binnen openbare werken, binnen iedereen die hiermee te maken heeft, wordt er gesproken dat het plaatsen van een generator een oplossing is van het probleem. Omdat een generator bij een pompstation ervoor zorgt dat het niet nodig is vuil rioolwater te storten. Paul Stokkermans heeft daar veel over gesproken, maar ook heeft hij andere informatie gekregen. Ja, dit is de zoveelste keer. Want toen met de open dag is het de eerste keer dat wij het dus bekend hebben gemaakt via de sociale media. Maar we hadden dus ook overstorten daarvoor. En toen hebben jullie het niet openbaar gemaakt, zeg maar? Toen hebben wij het niet openbaar gemaakt, ja. Toen hebben wij dus wel laten weten aan VVRP, aan het ministerie, maar we hebben het niet publiekelijk bekendgemaakt. Om dus niet meteen, weet je wel, overheid maakt een foutje en we rennen naar de media. Nee. Kijk, de overheid is onze contractpartner. We hebben een overeenkomst met de overheid voor het beheer van het park. Ja, en het is niet zo dus dat je dan bij het minst of geringste iedere keer meteen naar de media rent. Maar ja, nu is het zo frequent en zo structureel dat we weinig keus meer hebben. Paul Stokkermans heeft aan de Extra laten weten dat hij nu gaat onderzoeken waarom die doorsteek er nooit is gekomen. Het geld schijnt wel op de begroting te staan, maar de vorige aannemer durfde er niet aan vanwege risico's. Wat die risico's nu zijn is lastig te achterhalen, maar volgens Stokkermans is het van belang dat er een oplossing komt. Mangrovenpark is op deze manier onhygiënisch en dat is ook kwalijk voor de mensen in de buurt. Volgens hem kan er bijvoorbeeld ook niet meer aan kanovaren worden gedaan omdat het water zo ernstig is vervuild. Het schijnt, project, toen het Mangrovenpark werd gebouwd, zo gezegd,
onderdeel daarvan was de aanleg van een overstortleiding van het pompstation bij de SVB naar de Annabaai. Oh, Dus niet naar het mangrovenpark, dat zou worden afgesloten, maar naar de Annabaai. en dat is Met niet... het idee van Annabaai is al vervuild. En als je moet kiezen tussen twee kwaden, dan is de Annabaai de minst kwade vergeleken met het mangrovenpark. Ja. En nu ben ik dus erachter gekomen en in mijn laatste gesprek met medewerkers van openbare werken, dat was afgelopen vrijdag, en die hebben bevestigd dat dat klopt, blijkt dat die leiding van de Annabaai tot bij de SVB, die is gemaakt. Mhm. Die is echt. Maar die ligt dus, als je bij de SVB staat, een pompstation van de SVB ligt pal naast de SVB, hè, even voor de locatie. Als je dus daar staat, bij de SVB, eindigt die leiding aan de overkant van de weg. Dus... En die doorsteek, ik ben je aan het lachen, die doorsteek onder de weg door, die is nooit gemaakt. Dan blijven we op het water, maar wel met een hele ander onderwerp. Het gaat namelijk over de Santa Maria. Dat is een replica, een stalen replica van de boot waarmee Christopher Columbus in 1492 van Europa deze kant op kwam. En dat bekend staat als de ontdekking van de Amerika's. Christopher Columbus vaarde in dat schip. Die replica ligt nu op Curaçao, maar vanwege oneenigheid met het ministerie van Financiën kan het eigenlijk alleen maar liggen. Er mag niet gevaren worden. We spraken daarover met Christian González. Hij is de eigenaar van de Santa Maria. Vanwege het feit dat hij vooral Spaans spreekt, hebben we hem gesproken met een vertaler, Terence Chocolaat. Hij hielp ons heel erg daarmee. Daardoor is het interview misschien iets wat ingewikkeld te volgen, maar we vertrouwen erop dat u precies weet wat er allemaal gezegd wordt. We spraken namelijk González over de type schip en vroegen hem wat voor type schip is het eigenlijk? Nee, dit schip is eigenlijk een exacte kopie van het origineel. Mhm. Dus, ze zijn afgereisd naar Portugal en naar Spanje ook naar Portugal. Om dus de afmetingen te checken van het origineel. En dit is echt een exacte replica van het origineel. Daarnaast wilden we graag weten voor wie het schip toegankelijk is, want we hebben begrepen dat soms scholieren wel alvast naar het schip mogen gaan, maar het mag nog niet varen. Eigenlijk niemand, maar er zijn nu een paar tests wel bezig met kinderen van scholen die langskomen. Geregeld door Curaçao Tourism Board. Ja. Maar eigenlijk wachten ze nog steeds op het papierwerk en de permissions van het ministerie van Financiën. En weet je waarom het zo lang duurt? ¿Por qué tarda tanto tiempo? No sabemos, hay un proceso. Sabemos que es un proceso. Nee, pero... ja, het is een proces en we weten niet waarom het zo lang duurt. Helaas. Dus het papierwerk moet geregeld worden. En wat dan? Wat gebeurt er als het papierwerk is geregeld? Wat is de achterliggende gedachte? Het gaat een hele historische en culturele ervaring worden. Mensen gaan dus, gaan dus het schip kunnen bekijken. En het schip gaat kunnen varen met hun. En dan kunnen mensen worden dan het verhaal verteld over de historie en over Columbus en over het schip. En dus het gaat een toeristisch, cultureel en historische ervaring worden. Waar mensen ook echt kunnen, dan het schip gaat ook varen met de mensen. Ja. Mooi. En Christian is hiermee begonnen uit liefde voor de geschiedenis? Of kan hij daar nog iets van de achterliggende motivering vertellen? Het project is begonnen door een Engelse Argentijnse meneer, Shepard. Mm-hmm. Hij wilde het continent Amerika, hij wilde een replica geven aan... que utilizó Cristóbal Colón. Ja, aan Amerika. Dus een replica die Columbus heeft gebruikt om de Atlantische Oceaan over te komen. Nee, porque él dice ¿por qué lo hizo? Por amor de... Por eso, por amor al arte, a la historia. Ja,
Nee, ja, het is puur ja, uit liefde voor de historie. Christian González zal binnen enkele weken antwoord hebben gekregen van het ministerie van Financiën en gewoon toeristische tochtjes te kunnen maken met de Santa Maria. Dat was het belangrijkste nieuws. Ik wil u nog vragen om ons te volgen op Facebook of te abonneren op YouTube. Graag doe dat voor ons. Dat is goed voor Access Journaal, maar ook voor uzelf. Dan weet u wanneer er nieuw nieuws is in het Nederlands. Dit was het belangrijkste nieuws in ieder geval. Ik hoop u morgen weer te zien. Het allerbeste voor vandaag. Tot ziens. Dag.